Al liefken is met Tammo. Hallo, hallo. Al liefken is voor de radio is zo. Mooi even met een kamer. Hier met de directeur van het Theater Don Quixote. Ik heb persoonlijk met Mark Rutte gebeld. Hij zegt, directeur is al de wets. Je bent nou CEO van het theater. Ik weet niet wat het betekent, maar het hoort gauw, hè? Ik heb vanmiddag weer een geweldig programma voor jou. Tammo uit Nederland. Geweldige topartiest. En hij vertelt over de jeugd. Hoe dat door de jaren veranderd is. De jeugd, onze kinderen. Die wie moeten opvouden. Ik zou zeggen, applaus voor Tammo uit Nederland. Mooi, mijn kamer. Iedereen weer met Tammo uit Nederland. Komt hij met hem over kinderen dit keer. 1920. John, mijn kameraad, zijn oudje werkte bij het boer. Een riksdolder in week. De toenen achter daar bij de Zoeske moest u door die deel. En of het dan nog even bij Abenzorg aankloppen. Kurtbein werd nu 12 uur van school afgehaald om mee te werken in het veen. Veen aanstampen en in bulten vliegen en verder naar het zuiden. Russen die door gruinen, nou door Rusland, maar Russen die door gruinen, die werden eruit getrokken en die werden naar het stalmatten gebracht voor staltjes zeg maar te maken. Zoteroos moesten kinderen met kufjes die haar moeke die mocht, met rijden kufjes bij deuren langs om te verkopen voor 20 cent. 20 cent stuk. En als ze jorig waren, dan kregen kinderen een kauwgom hebben, heb ik ook nog gehad. En nou, dan was het meestal dat ze jorig waren, zeg maar, ze hadden geen feest. En er waren ook geen presentjes. Er was geen geld voor. Nee, er werden wat zwineerappeltjes van het land afgehaald, bakt in vatjes vet. En dat was hun feest. En als je dat nog om met kinderen nou toch overpeerd hield. En wat is er in 60 jaar tijd aan veranderd? Wie maken de neers nog schoonvrouwen met krantenpapier? Zodat het nieuwsblad nog nut. Daaraan nog zin. En nou dan ze het allemaal met een vochtig doekje. Je het al naar Turkije krijgen. Nou, wie nou toen nog aan met schurreldouw, kun je vertellen. Een moet wassen, je kunt zo weer gebruiken. Ik zeg het in het teutje, duurzoon. En kinderen stroekelen over het speelgoud. En dan ons wicht. Je hebt maar één wicht, zegt het teutje. En door duif het vuur. Ons wicht is straat met Chinees. Heb het ook al over dat. Ik had er niks meer op anders tijd. Ik zei, waar hoor je dat volk wel aan weg? Maar ja, dan ben je ouderwets, hè? Ik heb niks op Chinezen tegen. Ik ben ook geen racist. Maar mijn schoonzoon is wel nog een rare Chinees. Hij leest nog de nacht voor een winkel liggen. Te wachten tot dat deur open ging. Voor de naaste appel. Zo'n telefoon. En ze hebben geen boksem om de kont. Ik zeg in teutje, waar doen ze het van? Teutje en ik gaan volgende keer naar Duitsland. Het is nog wat goedkoper als hier. Dat is voor ons ook een noetje. Even de polder in. Nou ja, per slot aan tegen ben je nog meer kwijt als hier. Dat is net als bij de action, zeg maar. Hè? Het is al goedkoop, maar als je erop bent, ben je meer geld kwijt. Nou ja, ons wicht. Het eindigste wicht. Doordat je het chauffeur zet teutje. Die vrouw naar hem of je wat metnemen kon. Polflezen wien, spruiten, een eindvogel en nog wat kartoffels bij boerwerk om de reden die toch door Pool te komen. En nog een paar dagen hebben €200 kon doen, van ze stonden uitske rood bij de bank. Teutje zegt, we hebben maar één wicht en door het vuur. Nou, en dan hebben we nog wat voor leutje jong metgenomen voor de kerst, hè. Kerstdagen. Zo'n chaiseboom met allemaal autootjes. Mooi, hè. Ah, dat is door prijzig, hè. Nou, ik mag haar kinderen geen lien, door nooit van. Maar dat jong, hij is nog maar 5, maar hij is zulke rare manoeuvres. Hij oort naar zijn voor. Kennen jij eens? Nou, twee vraag of hij dan ook langskwam eten op tweede kerstdag. Van eerste kerstdag kreeg ze frun. Nou, je kent wel on, ja. De overblijfselen die kan weer aan kaart mo. Nou, het was zover tweede kerstdag. Teutje had me opgetuurd. Ik een roetjespak aan van CNA.
op uitverkoop gekocht. We stonden nog maar net bij u voor deuren. Kwam wel op foto. Dat noemen ze nou een picture. Picture zit weg voor Facebook. Voor later, als we er nooit meer zijn. Zeg, daar willen we helpen. Leutje Bunsel kwam er ook aan stoelen. Ook met een Apple. Zo'n ouder model, zo'n telefoon. Hij heeft ook al een abonnement. Hij kan ook al internetten. Dat gaat zo raap. Snotneus van 5 jaar met een Apple. Oma, wat ben je mooi. Oma kwam ook voort op een picture. Hij keek naar mij. Hij zei, opa pyjama aan. Ik wil het je vertellen. De beide vrouwen schoten er van het lachen. 5 jaar, zegt weer. Waar holde het weg, zegt Teutje. Zeg, bij mij. Zet nog maar net op stal, kreeg een kotsenbaald in de kop aan. Gekke opa. Ze lagen krom. Twig nam nog even een picture voor Facebook. Ik zei, ja, zeker verloren en even er nooit meer binnen. Teutje komt nooit lot nog met zijn enkels aan te trappen. Het doet gloed, zie ik je vertellen. Nou, we zaten even deurbel heen. Er kwamen nog 2 vrienden aan van Peng. Hollandse Chinezen. Ik ben geen racist, maar je zit met bek voor koers net anders. Daar begint te kwetteren. En weer gaf Teutje mijn schop tegen enkels. En dat doet gloed, zie ik je vertellen. Maar niks maken laten. Peng schoonschijn kwam er zo aan zitten weer. Hij was zich nog aan het klonen. En jou, hè, deur ging open en door stond Boeddha. Dag Tang, zo neemt hij Teutje. En ik ben bang van Tang. Ik zeg zo, Ali Beng Hang Wang. Hij kwaap van het vet, man. Ja, nou zeg maar, en ik had alweer een schop tegen enkels te pakken. En dat doe gloed, zie ik je vertellen. Nou, we zaten even aan tafel uitgewicht. Hoerlijk kerel, het zal aanwezen, dacht ik. Half stroom, half regenwater. Tofel werd nog even op foto gezet. Op de picture. Tofel was in tweede verdold. We zaten aan de ene ene met een zwilkje. En de Chinezen aan de andere ene bedekt met een Chinees tafelkleedje. Twicht had dat zo bedacht. 2 culturen, zeg maar. Twee gingen in keuken. En kwam met een schoolspruiten. Nou, ik lus alles, maar geen spruiten. Dan kwam ze met appelmoes. Ze kon me alles voorschudden, maar geen appelmoes. Daar heb ik een gloepsen hekel aan. We moesten nog even wachten, de kartoffels waren nog nooit gezet weer. En de grote verrassing was wel de eindvogel. Tenminste, wat er nog van over was. Nou, ik lus alles, maar zoals dat daar door bielaag, zegt de rutje ook nog, waar is de kop, mama? Ik dacht, ja, die hebben ze gisteren al opvreten. Begust gewoon te koken al als het erbij zit. Maar toen was geen tijd voor. Ik had alweer een trap te pakken van Teutje. Tegen enkels aan en daardoor gloep, zie ik je vertellen. Nou, je kent al wel horen. Ja, er werd nog even een picture mokt van de tafel. Maar ook niet ook soep, hè? Ja, een kompje soep gaat er wel in. Het was met tomatensoep. Plus alles, maar geen tomatensoep. Teutje gloepte me al aan. Draaide mijn ogen. Nou, dan moest ik wel die tomatensoep. Het ging meer schuurpapier dus sloeg in. Twee ging weer in de keuken en kwam dan met nasi voor de heren. Ja, een andere cultuur, ja. Nou, toen dat zegt, was net of de mijn egeltje mee op tong piste. Nasi kon ze me verwakken, maar. En ze kregen saté en kroephoek, soep van de Chinese haai en vruchten. Kwiede luid met tobacco. Ik heb me bijna al omhoog erop, vanaf wel dat Teutje in het luchtleden geschopte. Ik denk, moet je even voor weten. Nou, de heren kon beginnen en we konden nog kijken. Moest je nog even wachten op de kartoffels. Die waren nog nooit gehoord. En dan rutje ons richting over me en begon met spruiten te spelen. Vrat ze aan en smeet ze weer terug in school. Al spruiten waren aanvreden. Twig weer in de keuken. Jo, kartoffels waren gehoord. Ik dacht, nou ja, als ze die warme kartoffels even praksel door de kolen spruiten, dan kan dat ook, ja. Nou, maar eten. Door de ijskok ging weer komen. Leutje Jo moest me weer hebben. Ik kwam met een papier. Kan opa dit even voorlezen? Ik zeg, ja hoor.
Het staat dat jij een stoute jongen bent. Nou, ik kon ook je naar de wat dat teweeg zal brengen, ja. De rotjong begon me door te bleden. De wereld was te klein. Runnen naar zijn moeder, kroop weer op schoot. Doe me in mond, keek me nooit aan. De wereld te klein. Pa, wat doe je nou? Bruik toch je verstand, dat kind is nog maar 5. En ze keek me allemaal aan alsof ik van een andere planeet kwam. En Teutje ronde te kaboes. Ze streft altijd ook nog van me aftraan. Pijn doorbrak de spanning. En zei dat de kerstman zo zal komen. En Leutje Jong was alles alweer vergeten. Zo gaat dat met kinderen. En jou hoor, de bondsdanger tegen troon aan en bulkte. Ho, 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 ho. Opa moest met Leutje Jong naar boeten en dan in die tijd kon vrouw u onder boom cadeautjes leggen. 9% alleen voor een radio. 9% alleen voor een radio. Het eerste presentje was een oop. Een Chinese oop, computer gestuurd, zei het weer. Nou, ik kom je ook dat Teutje me nog een keer vragen om €50 te bieden leggen voor een open. De rest zult terug te bieden. Ik heb me nooit nog vroeg naar Prieske. Nou, de cheeseboom moest opa in de kant zetten. Ik kreeg een puut voor rommel in handen druk en moest alleen in de keuken op grond dat ding in me kon zetten. De kaasten van Ikea was er niks bij. Door wat wurm kreeg ik kloor en daar werd vanzelf ook een picture van mocht. Voor Facebook zet weer. Ja, voor als wie er nooit meer ben. De wien kwam op tafel en dat had Teutje al afgesproken met mij. Dat was voor ons een teken om op te staan. Om reden zegt Teutje als drank de deur komt. Ja, dit kom ik los. Ik zeg een auto ten Teutje. Als ik dat zo doorga, dan hebben we het eten zullen betaald. Ze zoeken van mijn wien en die €200 die ik geleend heb, die zou ik ook nooit weer. En wat heb ik? 2 blauwe enkels en pinatlief van de spruten. Doe moust op om te jammen, zei Teutje. Was die oezong vernomen? Het is kerstmis. En toen komt je ook nog op Facebook. Wat wilst u nog meer? Ik zeg ja, en wel eens in vredesnaam Facebook. Ja, zei Teutje, dat zal wel een Chinees wezen. Zo gaat dat in deze tijd. Ik ben kniep, kniep, kniepstuwer, ik zit boom op mijn geld. Ik ben kniep, kniep, kniepstuwer, de wordt over mijn leed. Op zondagmorgen tel ik aan mijn geld, voordat ons domie met geld het budget leent. Kom, zet in mijn putje, geef een klop of zutjes, ik kreeg me nooit klein, ik laat mijn geld nooit zijn. Ik ben kniep, kniep, kniepstuwer, ik zit boom op mijn geld. Ik ben kniep, kniep, kniepstuwer, de wordt